Daar sê laat ons begin. Laat ons begin. Die eerste reeks 1. Reis 1 is een Nambred Juvenile oor 800 meter. Perd nummer 1, One Black Knight van Sun Horse Racing. Perd nummer 4 is Velocity Junior, Rehoboth Turf Club. En perd nummer 5 is Chotsi, Rehoboth Turf Club. 5 van hulle, One Black Knight, White Nosop, Firefly, Velocity Junior en Chotsi. Salipero op bring hulle in. Salipero op en bring hulle vir ons in die ring in asseblief. Dankie. Hulle sê mekaar aan oor 800 meter. Joggies op, laat ons afskop. Joggies op asseblief. They all set. Dat is zien, dat is die eerste wedstrijd hier bij die ANGERMUND Racing. Dat is weg daar zo. En dat is daar zo wat als Rugby, dat kan op het lijkt erbij daar. Firefly, wat daaruit geschieden. Firefly samen met Velocity Junior, Chotsi is daar. White Knight. Nee. Als ze erop schieten, kijken we daar stil. Firefly weer. Firefly samen met Velocity. Firefly, Velocity, Chotsi. White Knight, One Black Knight. En dan kom je op 400 meter zo te gaan. Dat is een perd hier aan de binnenkant. Dat kan de One Black Knight weer. One Black Knight en One Black Knight. White Knight, Firefly, Velocity. Is One Black Knight. One Black Knight, Velocity. One Black Knight, Velocity. Is Velocity Junior. Is Velocity Junior. Als perd nummer 2 White Knight, Velocity Junior en Firefly. Ik heb oranje al naar de carrière. Perki wat hier geteel is, die paas Velocity 1, per dat geraak toe van 1000 tot 2,4, sê pa. So dat is groot potentiaal in die perkie. Gaan dan Herman op. Marahim no kukampira ba, huwag niyo ko kako banda, yung mo sabi mo. En spoorsnij, perd nummer 1 in die 4de plek. Perkie trip to peace, voorin bekend als Try Me or Try Again. Van dit wen, oor 1000 meter in die Nambred Maidens. Gevolgd door perd nummer 7, Desert Rose in die 2de plek. Perd nummer 10, Mesquite in die 3de plek. En perd nummer 1, Spoorsnij in die 4de plek.
Baie dankie, Standerbank, meneer Kloete. Sonder die hele se toewyding en julle se support is hierdie dinge nie vir ons moontlik nie. Ek wil dan ook meneer Dr. Olivier van die ANGERMUND hierso. Dr. Olivier was 'n klas jockey in sy dae. Julle daar. Dankie. Baie dankie. Baie dankie. Goeiemiddag. Ek wil maar sê goeiemiddag. Is dit môre? Ons nog in die oggend. Baie dankie. Ja. Ek wil baie dankie sê vir die organiseerders. Besonders wil ek vir die ANGERMUND familie wil ek besonders baie dankie sê. Het is regtig 'n groot eer en 'n voorreg om vandag hier te kan wees. Wanneer gemeenskappe bymekaar kom, is dit waar leierskappe moet wees. Om visies op die grond te kan wees en die dag kan deel daarvan van die dag te kan maak. Ons eer ook die Here vir die feit dat die Here vir ons bymekaar kan gebring het en dat ons kan mekaar as gemeenskappe mekaar kan ondersteun. Gewoonlik as hulle die speeches skryf hulle hom vir ons in Engels. So ek sal in Engels 'n woordjie van bemoediging, 'n woordjie van dankbaarheid en ook vir Standerbank, dokter en almal wat hier teenwoordig is president en al die belangrike rolspelers, is dit baie belangrik om vir hulle te erken. Ek erken nie vanoggend. Thank you for this opportunity. Director of Ceremonies, the chairperson of ANGERMUND Horse Racing, Ms. Nico Lane, ANGERMUND, the secretary. I want to acknowledge the honored guests, organizers, horse owners, jockeys, racing enthusiasts, and the proud community of Rehoboth and Hardap region. Give yourself a hand of applause. It really gives me great pleasure to join you at this exciting event. The ANGERMUND Horse Racing event, one of the jewels of our regional sporting calendar. Today, as the thunder of the hoofs echoes across the Rehoboth Plains, we celebrate not just sport, but a living tradition, a story of endurance, unity, and pride that continues to bring Namibians together year after year. Honoring the ANGERMUND legacy, that's why this day of applause. In 1967, when our giant introduced horse racing to Rehoboth, few could imagine that his vision would grow into such a beloved and enduring part of our culture. Through hard work and passion, he laid the foundation of a sport that now inspires communities across Namibia. His legacy lives on through the ANGERMUND Racing Club, whose horses have made their mark on race tracks nationwide. And therefore it's a shining example
of how dedication and teamwork can turn a dream into a lasting legacy. So my dear esteemed members, and to the ANGERMUND family, and to everyone who continues to build on that legacy, we salute you with pride, respect, and honor. A proud Namibian tradition, horse racing is a celebration of heritage. From the live tracks of Okahanya Rehoboth to our proud home here in Rehoboth, this sport unites people from all walks of life. It blends skill, courage, and community spirit. Our Nambred horses, bred and trained right here at home, stand shoulder to shoulder with imported champions, showing the world that Namibian excellence runs deep. Each race we witness here today tells a story of passion. It tells a story of owners, trainers, and jockeys working together to achieve greatness. Community and partnership. This event also reminds us that sport has the power to strengthen communities and drive development amongst ourselves. Races and days like today bring people together, support small businesses, and inspire young people to dream bigger. But such success does not happen on its own. It takes partnership, commitment, and vision. I wish to express my sincere gratitude to Standard Bank Namibia and to Mr. Klute, who have been sponsoring this event since 2013. Let us give Standard Bank a big hand of applause. All stakeholders, I salute you. Standard Bank's consistent support is a shining example of corporate commitment to community development and to the growth of Namibian sport. On behalf of the regional government and the entire community, thank you, Standard Bank, for believing in the power of sport to bring people together and to change lives. The ANGERMUND horse racing event stands as a symbol of perseverance, and it stands as a beacon of hope for future generations. In closing, let me thank everyone who makes today possible, our organizers and volunteers, the Namibian Horse Racing Association, our jockeys and trainers, and the proud owners of these magnificent horses. And of course, you, the supporters, who fill this track with life and energy. May today's races be exciting, safe, unforgettable, and may the best horses win. And one day, when my two sons will grow up, they will be part and parcel of horse racing. And may the proud legacy of Alex ANGERMUND continue to gallop strong for generations to come.
Thank you. May God bless us all and long live the spirit of ANGERMUND horse racing. Enjoy your beautiful day. Thank you. Wandering Star, Miraculous Man, Maiden, Crystal Maiden, en PJ. Vandaag maar nou komen en weer. Als hulle nie hier ry nie, as hy nie hier ry nie, laat hy kom en weer vir die volgende race. Dat ons bietjie spoed aan sit. Asseblief, ons vra saam. Race number 4 anytime soon. Race number 4. Race number 4. Dan sê perd nummer 1, Hotline, Ovitoto Racing. Perd nummer 5, Boma Junior, Nambred Racing. Nambred. That's it, 500, that's Hotline, Slim Shady, Golden Fire, Justify, and Boma Junior, Slim Shady. That's it, the man said that Slim Shady will have for us. Slim Shady die geval daar. Justify, aangebracht, dat is allemaal Golden Fire. Dat Junior en Hotline. En je schijnt daarop, en dan komt dan naar die draai, want Slim Shady was wel lang door 2 voorste. Justify is het prachtig naar. Het lijkt ze bij daar naar Golden Fire, samen met de boer. Boma Junior en Hotline. Als ze erop komen, ze dan speelt Slim Shady. Slim Shady Justify. Slim Shady Justify Golden Fire. Slim Shady Justify Golden Fire. En de boer van Slim Shady hier bij Justify Golden Fire. Slim Shady Justify Golden Fire. Golden Fire Slim Shady Justify. Justify Slim Shady. Justify Slim Shady. Slim Shady Justify Golden Fire. En lekker wedren hier zo gewend is Slim Shady. Perd nummer 2. Met perd nummer 4 Justify in die tweede plek. En perd nummer 3 Golden Fire in die derde plek. Golden Fire van Namibian. Thank you, Mr. DJ. As hy nou maar jy laat sit en jou voete jekkie, dat jy 'n probleem het. Race nummer 5, bring hulle manne, hier staan die skare, hulle wil sien. As die DJ kom is die snelheid. Perd nummer 1, World of Nissan. Waar is hy? 4 van hulle, 6 van hulle, 4 is in die ring. Plek het. Crystal Maiden, Miraculous Man, Wandering Star, Maiden, 1000 meter. Als hij zegt dat hoe hij bracht dat is Crystal Maiden wil uitspringen. Dat kan Crystal Maiden weer samen met Wandering Star, Miraculous Man, die zo daar samen met de PJ. Hij wil het niet zo. En als hij ook naar die 800 meter weer toe, dat is een PJ waar hij prachtig uitgeschakeld. Dat kan Crystal Maiden samen met de PJ.
meter. Hoe het ek gesê? Catch me if you can. Crystal Maiden wen hier so. Prachtig met PJ in die tweede plek en Miraculous Man in die derde plek. Ons gaan onmiddellik voort asseblief. Races is 'n Nambred D-divisie oor 1000 meter. Nambred D-divisie 1000 meter. Bokkie ANGERMUND Racing, Bokkie my Bokkie, Katiti Commando, Anya Racing, Soldier Boy, Michael van Wyk en Prins Burger Racing. Dan as hy pere kry man, net 4 van hulle asseblief gou. Dat is bietjie tyd opmaak. Dit is 'n D-divisie 1000 meter race. Soldier Boy, de boy in de tweede plek en Bert nummer 2 Katiti Commando op de derde plek. Compromissie man. Meron ka na yan man. Express, Desert Fox, Time Master. Let vir my as een perd. Perd nummer 2, Lady Diamond. Aminos Racing, Lady Diamond. Perd nummer 5, She's a Lady, Michael van Wyk. Perd nummer 6, Leopard Lady van Burger Racing, Leopard Lady. Lekker mannetjie op 1000 meter. Sy kan haar man staan. Dis zeker. As wat vir Bomma. Hier kom Bomma. Nie gestop het nie. Maar oké, hulle is weg. Hulle is weg. Ja, rustig aan voor. En ons is weg. Daar is 5 minuten. Dat is Miss Lollipop saam met Leopard Lady. She's a Lady daar, Bomma Destiny en Lady Diamond. En dan toen daar in de 800 meter met de Lady Diamond. Dat was Leopard Lady in vrouw. Leopard Lady verder bij Miss Lollipop. Lady Diamond, Destiny, Bomma, she's a Lady. When the family does play, it's still Leopard Lady in front. Leopard Lady
Maiden met de Boma tweede plek en she's a lady, Leopard Lady of Lakeden. Leopard Lady met die prak. Nog iets niet. Die mensen, die auto is hier. Whisper is hier. De query is hier. Dat er moet gestapt hier in die rang. Je moet zwik te perken. Poel. Valbiet en Isal. Nummer 4 is Whisper. Nee, die zijde uit. Nummer 2 Alf Cunningham. En nummer 11. Unbroken. Action time, back nummer 6. Easy God alsjeblieft. Easy God. Wat wacht je? Enkele hoeklandbrief zijn antwoord gaan uit. Hoeklandbrief van Arjen Voorten, wat de hoeklandbrief te leggen, hoeklandbrief samen met Power Search. Hoeklandbrief Power Search, Arjen Cunningham, Westmaal, Hekmanie, Action time, die daar Easy God, Unbroken brengen ze. En als spelbaar bij de hoeklandbrief met Power Search. Hoeklandbrief, ik wil jouw Cunningham, Easy God, Action time, Unbroken brengen ze. Als je wat komt op de stage, hoeklandbrief samen met haar. Hoeklandbrief samen met Action time en Power Search. Action time, Power Search, hoeklandbrief. Action time, Power Search, hoeklandbrief, zet jullie. En dan komen we een paar van de hoeklandbrief. Hoeklandbrief, Action time. Hoeklandbrief, Action time, Power Search, en Robben. Hoeklandbrief, ziezo. Dat we daar wel weer op de grond hebben die trappen hebben. En dan kom je. Dit is voor Power Search. En hoeklandbrief, Unbroken trappen zijn in Wester. We gaan naar die volgende race. Die volgende race is die Maiden, Nambred Juveniles. Die volgende race is die Nambred Juveniles. Met 1000 meter. Sorry, dan gaan we af. Dan gaan we naar pert nummer 4, is Velocity Junior.
Dit gaat perd nummer 10. Muskiet. Perd nummer 10 is Muskiet. Perd nummer 8. Perd nummer 2 No Name. Het is een 1400 meter. Onmiddellijk links van Maiden, West Chica en Trip to Peace. Verder terug een surprise ook daar met Muskiet. En dan kijk daarop naar de 1000 meter meer toe. Dan lijkt voor mij nog steeds daar Trip to Peace. Trip to Peace volgens mij No Name, Desert Road, Young Master Margaret, West Chica. Daar naar de 1000 meter meer toe is het nog steeds Trip to Peace. Trip to Peace verder gevolgd daar met West Chica die is daar. Surprise Muskiet, No Name, Desert Road en Young Master. Daar bij de 800 meter weg is het Trip to Peace en West Chica. Trip to Peace, West Chica. Trip to Peace, West Chica, Desert Road. Surprise Muskiet. En dan kom je in die strijd en dan met Trip to Peace, Muskiet, West Chica. Trip to Peace, Muskiet, West Chica, Desert Road. No Name, surprise. Burger Racing. Horse Racing. Nummer 3 van hulle. Import 1400. Dat is de DJ. Yes, kom ons kijken. Dat is al naar binnenkant. Al drie is naar binnenkant. Als kijk, hoor. Hoppa. Als weg daar zo. Onmiddellijk zie ik erbij. Dat is Sienna Rijden daar voor toe heen. Sienna Rijden daar prachtig uitgesprongen. Waarna ze daar neer. Wel mooi met World Unison. En dan kijk daar af naar de 1200 meter. Bert is nog steeds Sienna Rijden. Sienna Rijden daar voor is samen met Delboy. En World in Unison. En dan kijk daar over met naar de 1000 meter. Bert toe. Met Sienna Rijden. Sienna Rijden in Frank voorbij. Delboy en World in Unison. Dan go to the 800 meters. Is still Sienna Rijden. Sienna Rijden, Delboy en World in Unison. Sienna Rijden, Delboy, World in Unison with the count on the band. Is full. Sienna Rijden in front. Sienna Rijden, Delboy. Sienna Rijden, Delboy en World in Unison. The final is still cruising at the back.
Nambred, Graniasi 1400. Mr. DJ. Import radiasie oor 1400. Reis 14. Manne, die soutletjies asseblief vat die soutletjies terug. Jockies, vat die soutletjies terug. As well for wandering stand little. Veld nummer 3. Kom ons stigklip. Hij werd dus nog bij de achterweer uit. Dat is de DJ.
De dijtijd is een gradatie, deze 400 meter. Als een perro nou prachtig uitgesprongen dat kan ik snel weer. Die wordt geplaatst daar in de Miraculous Man. Verder terug is het Wandering Star in Stalito. En als je kijkt daar naar die 1000 meter werken, dan is het nog steeds met Miraculous Man en Tonic Snipe. Miraculous Man, Tonic Snipe, Wandering Star in Stalito. En dan komt er een rij naar de 800 meter werken, is de Tonic Snipe. Tonic Snipe had zo'n 3 landen voor de wedstrijd samen met Miraculous Man. Miraculous Man, Tonic Snipe, Wandering Star in Stalito. Is Miraculous Man, Tonic Snipe. Miraculous Man, Tonic Snipe, Wandering Star in Stalito. Als hierop komen we als steeds Tonic Snipe. Tonic Snipe weer af, prachtig 2 landen voor de wedstrijd met Miraculous Man, Wandering Star in Stalito. Is Tonic Snipe. Tonic Snipe, Miraculous Man, is het na. Tonic Snipe, Miraculous Man, Wandering Star is Tonic Snipe en Miraculous Man. Miraculous Man, Tonic Snipe. Tonic Snipe, Miraculous Man, Wandering Star is Tonic Snipe. Tonic Snipe.
Koosking, Import Open 1,400 meters, the ANGERMUND Cup. Chief Helmet, Unbroken Promises, Riley, PJ, Power Surge, Earl of Cardigan. It will be a tough race between the 6 horses. Hij zit 400 meter om te gaan brullen, dat is die main wedstrijd van die dag. Import Open 1,400 meters. 6 van hulle, Chief Helmet van Originele Supporters Club, Unbroken Promises van Iman Vrijing, Riley van WT Racing, PJ van Burger Racing, Power Surge van Commaster Club, Earl of Cardigan, Originele Supporters Club. Earl of Cardigan, the defending champion. Power Surge, the favorite with PJ. Riley, the outsider, Unbroken Promises, and Chief Helmet. Earl of Cardigan, Originele Supporters Club. Dank je Mr. DJ, dank je. Pet nummer 2, Unbroken Promises, Iman Vrijing. Pet nummer 3, Riley, WT Racing. Pet nummer 5, Power Surge from Commaster Club. En pet nummer 4, PJ, Burger Racing. En Chief Helmet.
PJ daar van die Oostheid, Sakkie, baie geluk. 1400. Dit het gekos. Tactiek en stamina en alles en jockey vermoë. Maar hy het sy kop by die paal voorgehad, dis die een ding wat seker is. Baie geluk daar in Sakkie met PJ. Olaf Cardigan in die derde plek en Paul Switch in die tweede plek. Prachtig daar zo, George. Baie dankie. Daar is die kampioen. Lekker goed van lekker mensen. Dat zijn. Ons beweeg sommer aan, ons beweeg aan reis 17. Nog een kampioen moet gekroond word. Nog een kampioen moet gekroond word. Dit is die Nambred Open 1400 mijnreis. Nog een kampioen moet gekroond word. Ons is nog niet klaar nie. Reis 17, she's a lady, Michael van Wijk. Lady. Prachtig daar zo. Berg nummer 5, Bomma. Berg nummer 5, Bomma. Berg nummer 2, Leopard. Berg nummer 6, Katiti Comando. Berg nummer 4, Bokkie bij Bokkie. Berg nummer 3, Lady Diamond. Berg nummer 3, Lady Diamond.
7. Perd nummer 7, Destiny. Destiny. Daar is allemaal in daar zo. En dat is weg. Yes, she's a lady, that was taking the lead. She's a lady, Lady Diamond, leopard lady, Pokemon, leopard chicken number and Destiny. En dan gaan we naar de 1200 meter toe, dat is de stelse. She's a lady, van het ben leopard lady. Pink leopard lady. Lady Diamond is daar zo, Pokemon, leopard chicken en Destiny. Als we dan gaan naar de 1200 meter van de She's a lady. She's a lady, van het leopard lady. She's a lady, leopard lady. Pokemon is daar zo, leopard chicken, Destiny. She's a lady. Forever your beauty. Just stop it right there. En Foxy. Vandaag zo, vandaag straks. Aan die paar dagen van Aminu's wereld af. En Romeo Sportsclub. En ik nog een bomma. En van altijd iets doen. Wat klaar, want hier is Nambred ook op 1400 meter ren met Leopard Lady. En in tweede plek. En Chicken Number en die derde plek. I thank you. Zal u nader staan? Om George Meton. Die twee motos. Die twee motos.
motto's, 'n lange en 'n korte. Twee motto's en Godfried motto. 6. Waar is die ander Jomaigi? Waar is Jomaigi? Godfried motto. President van die NHRA, please come forward. Okay, ons gaan begin. Dit is 'n refundboeking wat ons uitloop om Eric deur mekaar. Okay, ek dink hy is nou deur mekaar. Okay, ons gaan vir prys nommer 6 van ons eerste trek. Okay, prys nommer 6 is 'n giftbox. Nou die giftbox by jou is dan 'n paar goed wat binne in 'n box is. Wat ook in terre aan bedryf is, sleutelhouer en daar's 'n beker wat 'n perd op uitgraveer is en sulke goed. So ons gaan met dit begin. Ons gaan dan vir lang motto en ons vra om die eerste prys, die 6ste prys vir ons te trek asseblief. Ons wag in spanning. Lees die naam reg asseblief. Geef die mic. Danny Loxton, gee hom 'n lekker aan 'n klap. Selfoonnommer 0811-23015. Danny Loxton. Dan gaan ons prys nommer 5 is 'n spaar voucher vir $1000. Ons gaan vra vir Dr. Olivier om vir ons daai prys te trek. Om Eric moet ander daar voet 'n bietjie deur mekaar maak. Daai hulle deur mekaar. Kan jy net sien? Ja, vraag dan. Ek sê jy nie weet. Hallo hier. Okay, hier vragen 081-240-4506. Prys nommer 5, spaarvoucher. Hier vragen 081-240-4506. Die vierde prijs is een breitkit. Nou hierdie breitkit by jou is een ruster, 2 six-packs biere, kampstoel, een koelbox, hierdie draaihout, en borsel en vierhoekies, so jy moet net die vlees bring. Alles is daar so. En ons gaan dan vir Godfried om vir ons die prijs te trek, 'n braaikit. As jy al lekker onderweg. LS Carrefour. LS Carrefour. Selfoonnummer 081-240-4506.
09678967. As dit jou kind, nou laat die kind kom. Baie geluk aan LS kan nie uitgebeur een braaikiet. Een braaikiet. Ons gaan een voetoekie neem, om Erik draaile vir ons lekker daar so, dan gaan ons verder aan. Die derde plek is een skaapkarkas en ons gaan vir Dr. Solomon vra om ons te trek as doen. Richardine Kok, 081-271-8928. Ontvang die prijs namens haar. Baie dankie. Dan gaan ons verder en ons dan die tweede plek is Samsung smartphone. Hy is by MTC, hy kost nog in een paar maanden los. Oké, en dan gaan ons vraag is om George kan vir ons die Samsung cellphone. Nanus, Nalagien, 2216168. As je Nanus, Nalagien, 22168. Die prijzen kan je opeis bij mij maandag persoonlijk. Sy wil nie op phone en sy wil het deze trans boodschap besparen. Oké, nou gaan ons naar die hoofdprijs. Resorts. Voor 2 edels, voor 2 nachten en een luxury chalet. Breakfast included. En ons gaan die president van die NHRA, meneer Godfried Mutu. Draai die box weer om, dat my goed kan boeken om Erik. Wat gaan aan? As hy vir hierdie oomblik is, ons wag in spanning vir hierdie oomblik. As hy, daar vat ons om nou. Daar vat ons om nou. Eerste plek, 2 adults, 2 nights en een luxury resort. Breakfast ingesluit by Rehoboth Resort. Godfried Mutu is een lief. Dis Reker Mering. Reker Mering. Sy is een dokter by Dr. Olivier se streekkamp. Dis sy werk net daar so. Baie groot handeklap. Baie geluk, Rekel Mering, daar sê jy. Baie dankie. Mr. TJ, speel vir ons een lekker langer baie met die morgen eerste gespeel. Baie dankie. Band nummer 3, Desert Fox. Daar gaan band nummer 2, Mambo's Express. Desert Fox, nummer 3. Prachtig. Band nummer 4, Christen.
warm, die man maar warm. Dis Mr. Aminus daar zo. Dat laatste daar. Nou, dat werkt wel een prachtig express. Crystal Maiden. Crystal Maiden wordt prachtig. Nog verder terug. Dat is het. Crystal Maiden. President daarvan. En Bembos Express. Met je broodtij, master. Dat is club garage. Dat is 1400 meter. Met terug nog steeds. Crystal Maiden. Deze volgt is geen voering toe laatste. Met je broodtij, master. Bembos Express en Mr. Aminus. En dan gaan daar naar die 1200 meter. Crystal Maiden wordt nog steeds prachtig vooraan. Deze volks is prachtig na. Deze volks hebben met je broodtij master. Als we dan opgaan en draaien, is het nog steeds Crystal Maiden. Crystal Maiden, deze volks. Crystal Maiden, deze volks. Crystal Maiden, deze volks. Bembos Express. Met je broodtij master. En dan gaan daar naar die 800 meter. Daartoe nog steeds Crystal Maiden. Crystal Maiden moet niet prachtig zijn door 1800 meter in de 4e divisie. Crystal Maiden, werk nummer 4 van WC Racing. Dat wordt gemaakt in zo'n te weten voor die dag. De Import Open, 1800 meters, Sitting Bull, Exit Time, Serial, Vizira, Captain Bra. Alle hele jockeys, as jy klaar opgesal het, dan soek julle hier. Alle hele jockeys asseblief. Die jockeys, allemaal asseblief. Vanaf die jockeys se name uitroep. En dan gaan ons hulle in 'n hoed sit. En ons gaan dan 'n trekking maak van die een jockey, die beste jockey. Want dit was nog baie moeilik vir hulle. Dan begin ons hulle hulle nie altyd was hulle uit is hulle veilig. So ons gaan begin by die beste, die mooiste, die skoonste, die vetste, nou baie goed gekyk, die beste Nambred perd. En hulle het vir my 'n papier wat toegevou is gegee daar binne en het gestaan die beste Nambred perd met die beste lyk en die beste versorgers behoort daar nou maar lekker aan 'n klap. So die groom van Sakkie Burger, nie die eienaar nie, net die groom, ek soek die groom van Sakkie Burger.
ANGERMUND. Foto alsjeblieft, haast ons een fotograaf. Nicola. Oké, we gaan ons vanaf naar die beste en die mooiste horse racing, die groom, die groom. Dat zei hij hierin. Dat zei, en hij is een jockey ook. Yes, die man dus via de posten van die bekleer. Oh, ze hebben zo kwaad liggen. Nee, sorry, het was net van die groep. Op zoek gaan we goed. Er zijn 3 jockeys. 3 jockeys. En dat is... Down for your racing, please. Down for your racing, please. Bij ons gaan we die beste jockey krijgen. Was je naam? Baie dankie. Sorry Agis. Sorry, I said no. Next time, last time. Dankie meneer. Baie dankie. Oké jongens, baie dankie.
toeskouers, Samenbank, onze Angermund, ons wil jullie baie dankie sê meneer DJ jouself, allemaal wat hier vandag is die dag vir ons moontlik gemaak het. Ons